dicht bij Leiden, Haarlem en Amsterdam nog grote waterplassen. Rondom die plassen was de grond erg moerassig. Hier konden de koeien lekker grazen. Maar het was moeilijk om huizen op te bouwen. De meeste mensen woonden daarom in de grote steden. De moerassige grond werd veengrond genoemd en kon worden gebruikt als brandstof. Wanneer je de grond opgroef en daarna goed droogde in de zon, dan ontstond er turf. En dat gedroogde turf brandde heel erg goed in de open haard, waardoor je huis lekker warm werd. De mensen uit de dorpen en steden wilden die turf dus maar al te graag hebben. En jarenlang werd er hard gewerkt om deze grond af te graven. Maar er was één groot probleem. Doordat de mensen maar bleven afgraven, kwam de grond lager en lager en lager en lager te liggen. Het land veranderde daardoor steeds meer in waterplassen. De waterplassen groeiden dichter naar elkaar toe en werden alsmaar groter, tot ze uiteindelijk één heel groot meer waren geworden. Omdat het enorme meer dicht bij de belangrijke stad Haarlem lag, noemden de mensen dit het Grote Haarlemmermeer. De mensen in de dorpjes waren erg bang geworden. Zij zagen hoe de waterplassen steeds meer koeien, molens, bomen en huizen overspoelden. Op een stormachtige dag ontstonden er gevaarlijk hoge golven op het Haarlemmermeer. De golven werden woester en woester en leken wel een wolf. Urenlang beukte het water tegen de dijken die Leiden moesten beschermen. Maar die bleken niet sterk genoeg. En de reusachtige waterwolf overspoelde de stad. De koning van Nederland wist dat de mensen nooit veilig konden zijn als het grote meer zou blijven bestaan. De waterwolf moest gestopt worden. Hij wilde het meer droog laten leggen. Dit betekende dat al het water eruit gehaald moest worden. Maar hij had geen idee hoe hij dat voor elkaar kon krijgen. De koning dacht na en kon er helemaal niet meer van slapen. Uiteindelijk riep hij alle mensen op om mee te denken en liet een grote prijsvraag uitschrijven. Tientallen mannen kwamen met hun ideeën naar het paleis. Het waren mooie plannen, maar helaas onmogelijk om uit te voeren. Toen kwam een bijzondere man naar het paleis van de koning. Zijn naam was Jan Anne Beierink. Hij had het perfecte plan om het meer leeg te maken en liet de koning prachtige bouwwerken zien waarmee hij het water uit het meer kon pompen. Deze man kon de waterwolf stoppen. En zo begon Jan Anne met het leegmaken van het Haarlemmermeer. Nieuwsgierig hield de koning alles in de gaten en eindelijk, na 2 jaar, zag hij de bodem van het meer. De waterwolf was verslagen. Het Haarlemmermeer was niet langer een meer, maar een polder. Over de hele wereld sprak men over het meesterwerk. En Jan Anne werd een wereldberoemde held.